Ik weet dat ze kaak vangen, ja. Maar net is zo raar. En je komt vatten met mijn nat. Ga niet weg. Meneer, mijn vet is nat. Kom, gaan rijden aan de rennen. De nation test niet le. Nu komt trek me nog Onder de aan. kombersen. Nu komt trek me nog aan. Voor wat? Hier staat het. En dan gaan we weer nat. Dan gaan we weer nat maken. As. Asik. Meneer, mijn vet is. Ik redder nog. Het is stootken wie. Die zijn bij je stootken. Hij maakt er nog nat. Dan maak ik camera. Gaan rijden nog aan die rennen. Gaan rijden nog aan die rennen. Als ze zo nou aantrekken, gaan jullie weer niet rennen spelen. Ja. Nee? Ja. Dus ik beloof. Ik beloof. Ik beloof. Is je nog klaar niet rennen gereden? Ja. Hij niet weer niet rennen. Ah. Als je gaat, dan gaan we slaan. Nu laat ik laatst. Ik ga niet gaan. Ik ga nu ingaan hoor. Ik ga nu ingaan. Si may ikan ras.